Go, go, go! Yes, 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 William! Woo, dat is wijs. Wie? Nee, niet. Split nog jij dan ja, Joannika. Ik krijg het zo niet terug. Hij krijgt het als hij blijft bij kan hebben. Maar ik voel ik kan het doen. Als ik hier vind ik klaar met doen niet nog. Wat heb ik het hier? Ja, nee. Ik heb mijn ondersteuning. Kom op! Mooi! Oh, amper Derek, well done! Wat is dit? Oh, amper! Oh, graag mannen! Ik wacht nog eigenlijk de celebration. Zet zo lang. Wat ga je nou? Zet zo lang, dan krijg je erin. Get. Aku sedih banget keren. Aku sudah masuk. Woo! Go Alex! Quick! Figure it also. Yeah. Well done. Come Alex, quick! Quick! Oh, okay. That guy. Amper kram, Dani, Aludi. Ek sukkel om te sê. Ja, daai ding. Ek sukkel berade. Ek sukkel lank. Oh, yes!
Go, Bob! Mooi. Kom even, kom. Oh, okay. Mooi. Yes, Alex, kijk dan. Mooi dit weer. Wat een pick-up. Yes. Ludwig, laat van die bal. Ja, Sander. Mooi, Sander. Go. Aan, Sander. Mooi, Zanny. Kijk, mooi, meisje. Yes, what a good one. Alex. Oh, mooi, Don! Okay. Het is een makkelijk land, like. Ja, ik was het. Wat? Mooi, Bianca. Claire, meisje. Sorry, ik maak me echt raar. Dit is waar we zijn, Stampa. Katteren, mooi. I moest die celebration doen. Hoe gaan jullie niet op mij zien? Yes, wait, Alex. Mooi, Marcus. Kijk, Gabian. Ja, goed. Mooi. Mooi. Tot niet een dode van man die Ja, dit is Yes, Marcus. Mooi. Mooi. alsjeblieft zeg, dog. Was een Neumann zusammen. Kijk niet. Als was het wel niet. Dit heb ik voor die kleinkids. Kram weer.
Daar is het. Ja, ik vind het eerst Vale, gisteren verder. Waar is de baan? Het menling bij Kijk, wat vinnig. Ja, hij is 4 mannen. Go. Kom quick gevoeld. Penalty! Ja, Barcelona speelt graag. Barcelona is mijn land. Wait, go! Hoe weet jullie wie Barcelona is? Daar zijn die. Moet je van Alex gezien als hij scoort, moet hij zijn broek zijn. En dan moet hij met minimaal zijn broek. Ja. Liam, oké. Hij was geforceerd op het. Wie zijn jullie? Hier allemaal. Kijk mooi gedaan. Mooi. Moet goed is het. Dus dat doet hij waarschijnlijk niet. Hier is het kan hij lijkt het best. Hij doet het nog hoor. Hij doet Hij is goal. het keer. Allemaal zijn extra ook. Jij blijft niet staan. Dit is zo like ostrich. Ostrich. Dat was gewoon een banger. Dat was een banger. Dat was een banger. Dit heeft gescoord. Dit heeft gescoord. Wat was dat, Christopher? Hoe dat is toch niet? Sorry, tel maar weer. Nee, van Ja, dan mooi. Maar volgens mij. Dat was wel banger. Hij is audio aan het blijven.
Usually wins by. Maar dadelijk was ik bang. Dat was mooi zo. Dan uit die stad als dan zijn het elke dag. Deze. Lekker. Kom nou André! Woo! Very good, very good. Kom op! Ramadan was actually lunch. Mooi man, let's go! Yes! Score hem! I need the Dit is nonchalant bouwer, maar. Ons is niet normaal. Pas naar André! Mooi Alex. Je bent een beetje een Christen. Joy. Ja, maar. Dat is Dat is actually even like Christopher Hij is daar. Oh,
Alex, quick! Yo, pick up! You need to pick up! Bianca, wat gaan we voor de smeer? Daar ben die... Carry, Letty. Mooi. Let's go! Nog een sorry. Iemand krijgt nog. Offside. This is crazy. Ik kan nooit een meisjes van. En dan die wenners van die Seuns Elfs WHP.
rugby toe. Ons vra hulle die rugby seuns bietjie nader sit asseblief. Ons begin by die 111, derde plek, Laerskool Walvisbaai. Julle kan so lank nader staan asseblief. 111, Laerskool Walvisbaai. Kan ik voorbij gaan? Hallo. Hallo. Dan by die 111, tweede plek, Maria.